Waarom naar de tijd van pen en papier? Dat je om elkaar te zien kilometers fietsen matten en ik nog risico in om klappen te krijgen omdat je van een oord dorp komt. Waarom naar de tijd dat de faam aan de ene kant van de stritten kuilje en de jongfantje in de oren? Waarom naar de tijd dat je nog liefdesbrieven schreeuwen? Henny Hiemstra vindt de liefdesbrieven van haar hart en mem. Uit respect voor haar privacy had ze de brieven neerlezen ont de oproep van de AFOEK. Ze stuurt de brieven op omdat ze een eerbetoon binnen om de liefde van haar hart en mem. Jon en Tine Hiemstra. Ze moet ze elkaar in de jaren 30 op deze plaats bij Dronriep. Tine stuurt terug haar mem om tante Anne te helpen en Jan stuurt om zijn boervrouw te helpen. Maar toen was mem nog maar 16, juist had ik. En toen... Dus mijn vrienden hadden net om echt vaste verkering te hebben. Toen hebben ze elkaar, ik wil loslitten en heel kost net zongen. Maar in de tijd van, in 39 weer dat, moesten ze elkaar daar weer bij die oom en tante, dat ze daar beide aan het werk waren. En toen hebben ze echt verkering gekregen, zeg maar. Ja, ze waren in die tijd dat die brieven schreeuwen binnen echt dol verliefd, zeg maar. En eigenlijk, daar heb ik nog met mijn broers en zussen doorgegaan, is het altijd zo bleun. Dat hebben ik altijd wel vernomen en altijd wel schenken. Maar als het om die brieven zus ik, ze binnen echt gek met elkaar en ze bepraten ik heel veel. Eigenlijk alles wat ze mooi maken, waar ik werd uitgebreid bepraten. Vooral is Hoyt, want dat weer een man van net volle woorden. Maar mooi mem praatte hij een heleboel. Alles wat hij nou mooi maakte, dat waren altijd aan haar voorlijn en de hind het dan hoor. En wat dat toen get hebben een hele veilige jeugd ik gewoon. Want dat vonden wij al eer, dat weer natuurlijk heel fijn. Je wist net beter vanzelf, maar nu achteraf denk ik, wat mooi eigenlijk. Altijd heb je van die heerlijke gedachten. We moeten wel dankbaar zijn, Tine, voor zoveel zegeningen. Wie had dat gedacht, zei je tante gisteren, toen wij hem voor het eerst kwamen helpen bij het grasmaaien. Dat we nu nog eens familie zouden worden. Ons huwelijk is toch wel romantisch als je alles zo nagaat. Heerlijk, om dat later aan de kinderen te vertellen. Denk jij ook zoveel aan later? Leuk om te lezen, want ze hebben het verteld, maar ik heel goed zien litten. Dat eigenlijk heel romantisch was en heel goed.